laatste verjaardag die ik echt vieren kon, was op 12 juni 1942. Het was mijn 13e verjaardag. En ik kreeg een camera. Hé Moortje, kijk eens naar de camera. Die wilde ik zo graag hebben. Ik begon meteen om mijn leven vast te leggen. School, mijn beste vriendinnen, Annelie en Jacqueline. Vrij waren we niet, want buiten was het oorlog. Anne, doe die camera weg. Nederland was bezet door het Duitse leger. En die nazi's haatten de Joden. En wij waren Joods. Mijn vader, mijn moeder, zus Margot. Op een zondag kreeg Margot een brief. En erin staat dat ze zich moeten gaan melden om te gaan werken in Duitsland. Net als veel andere Joden. Maar dat lieten papa en mama niet toe. We gingen naar een schuilplaats. Anne, kom. Die mijn ouders hadden voorbereid. Moortje mocht jammer genoeg niet mee. De schuilplaats was in het bedrijf van mijn vader. In het achterhuis. We zaten daar met 4 andere Joden ondergedoken. Papa's medewerker, Herman van Pels, met zijn vrouw Auguste en hun zoon Peter. En een kennis, Frits Pfeffer. Met hem deel ik nu mijn kamer. De toegang tot onze schuilplaats zat verborgen achter een boekenkast. Gestapo regularly killed masses of their victims by machine gun fire and hand grenades. Elke dag waren we bang And even poisoned them in mobile gas chambers. dat we ontdekt zouden worden. We waren doodsbang voor wat er dan zou gebeuren. En gedood een of ander giftig gas was het toch wel. We waren compleet afhankelijk van onze helpers, die in het bedrijf werkten. Zij zorgden voor alles wat wij nodig hadden. Ik was de jongste van de onderduikers. En dat was zo moeilijk. Iedereen probeerde mij op te voeden. Heb jij weer aandacht nodig, Anne? Anne, eet gewoon even wat groenten. Ik heb toch al gezegd dat ik niet wou? Gelukkig had ik mijn camera en kon ik alles vastleggen en vertellen hoe ik me voelde. Gewoon stik. Dagen, weken, maanden gingen voorbij. Het achterhuis stond soms bol van de spanning. Ga niet lopen zeiken over die oorlog. Neergeknald. We zitten hier aan tafel. Ik had vaak ruzie met mama Anne, let op je en woorden. mevrouw van Pels en Pfeffer. Ik kreeg zelfs ruzie met papa. Ik wil het niet hebben. Ik wil het gewoon niet. Een lichtpuntje was Peter. In het begin vond ik hem stom. Maar later werden we verliefd op elkaar. 6 juni 1944 kregen we eindelijk goed nieuws. D-Day has come. Early this morning, the Allies began the assault on the northwestern face of Hitler's European fortress. Geallieerde legers waren in Frankrijk aan land gegaan om de nazi's te verslaan. We kregen weer hoop. Nu is de invasie echt begonnen. Dus we net boven, echt net, hoorden we dat de geallieerden in Normandië waren geland. This is D-Day. Ik zou jullie laten weten als ik meer weet. Dus dat. En toen kwam die verschrikkelijke dag. Sie gingen Osten zu. Gestapo is er. Los, in die Ecken. Hoeveel Joden zitten hier? Durchsuch uns dieses Zimmer. Neko.
Ik ben Anne. En ik ben in 1945 in concentratiekamp Bergen-Belsen overleden. Er is veel gebeurd nadat we zijn opgepakt en meegenomen uit het achterhuis. Maar dat heb ik niet kunnen vastleggen, want ik heb mijn camera moeten achterlaten. Maar ik vind het belangrijk om een verhaal af te maken. Daarom mogen jullie eventjes in mijn hoofd kijken. Om te zien hoe het is afgelopen. Het is een verschrikkelijk verhaal. Dus dat zeg ik er alvast bij. Kom maar, Anne. Kom maar hier staan. Oké. Ik ga beginnen met het verhaal. Stel je voor, iemand, politicus, haalt iets in zijn hoofd over dat sommige mensen minderwaardig zijn en niet in zijn land thuis horen. Hij vertelt het rond, mensen zijn het ermee eens en hij komt aan de macht. En dan langzaam maar zeker wordt er een machine opgebouwd die al die mensen die volgens de politicus en zijn aanhangers het leven niet waard zijn, opgebruikt tot de dood. En als ze niet gebruikt kunnen worden, worden ze direct al vermoord. Op een vrijdag in augustus werden wij en 2 van onze helpers opgepakt. Voor het eerst in 2 jaar kwamen we buiten. Het licht was zo fel dat ik eerst even niks kon zien. Hoe ze ons hebben ontdekt, hebben we nooit geweten. Was het toeval? Heeft iemand ons verraden? We werden naar een politiebureau in Amsterdam-Zuid gebracht. En we werden daar opgesloten. Met z'n allen in 1 grote kamer. Papa werd verhoord door de Duitse agenten. Ze vroegen hem of hij nog andere adressen wist waar Joden zaten. Maar dat wist hij natuurlijk niet. En als je dat wel had geweten, had hij het nog niet verteld aan die vieze smeerlappen. Koegler en Kleinman werden van ons gescheiden. We wisten niet waarheen. Een andere gevangenis? Of erger? En wij met z'n 8 werden naar een gevangenis gebracht aan de Weteringschans. Waar ook heel veel andere Joden zaten die waren gearresteerd. En de mannen en de vrouwen werden van elkaar gescheiden. Kun je dat voorstellen? Dat je van elkaar wordt gescheiden en je hebt geen idee wat er gaat gebeuren. Na 4 dagen, op 8 augustus, zagen we elkaar weer. Hey, dag mijn liefje. Hoe gaat het? Ik was zo blij om weer samen te zijn.
Maar de opluchting duurde niet lang. Want we begonnen aan een reis waarvan we niet wisten waar die naartoe zou gaan. Eerst met de tram. En toen met de trein. De reis duurde 5 uur. En toen kwamen we aan. Ze hebben hier ons bagage afgepakt. En we kregen een kamppas. En een kaartje met een nummer erop. Zodat we eten konden halen. Op onze pas stond een rode H. Dat stond voor hefteling. Wij waren strafgevallen. Omdat we opgepakte onderduikers waren. En daarom werden we ook in een apart gedeelte van het kamp gezet. Die werd afgesloten door allemaal hekken. En toen kwam de medische keuring. We moesten ons helemaal uitkleden. En we werden onderzocht op hoofdluis en besmettelijke ziektes. Mijn kleding werd van me afgepakt en in een jute zak gestopt. Met mijn naam erop. En we kregen allemaal dezelfde overal aan. Er zat een gele jodenster op. En een witte band met de letter S erop. Dat stond voor strafgeval. En we kregen klompen. En toen werden we gelukkig met z'n achten door mannen van de OD naar ons barak gebracht. Een deel was voor de vrouwen. En het andere deel voor de mannen. Er zaten overal vlooien. Anne, kom hier. Je gaat hier slapen. Oh, Margot, jij gaat hier. Oh, Auguste, kom bij ons. We moesten zo hard werken. Eerst van 7 tot 12 en dan na de middagpauze van 2 tot 7. Batterij, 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 batterij. En ik miste thuis. Ik miste Moortje, ik miste Miep en Beb.
Ik miste zelfs de bedorven boerenkool uit het achterhuis. We werden steeds zwarter en we hoesten onze longen uit ons lijf. Onze vingers deden pijn, maar we gingen stug door. Want als we te lang niks deden, dan kregen we op onze kop. Als je naar de wc moest, dan moest je dat doen waar anderen bij waren. Het was goor. En dan zat je daar dus, met je arm tegen dat schot aan, naar de wc. Na het werk probeerden we ons een beetje te wassen. Maar het lukte nooit om al de roet van je af te wassen, hoe hard je ook schropte. Gelukkig hadden we de avond nog. Dan zag ik papa weer. Herman, Frits en Peter. Tot 10 uur. Dan moesten ze naar hun eigen gedeelte. We zijn in kamp Westerbork ook soms wel gelukkig geweest. Want we waren samen. En ik kon eindelijk weer met andere mensen praten. Die verhalen vertelden die ik niet al 1000 keer had gehoord. En we konden weer naar buiten. Ik zag gras en bomen. En soms kon ik zelfs een stukje van de koeien zien door het hek heen. Als de rebben zingen alle chassidim, zingen alle chassidim. Wat ging er met ons gebeuren? Bleven we hier? En hoe lang? Of zouden we verder op tandsport moeten? Naar een werkkamp in Oost-Europa. Dat stond gelijk aan het dood, hadden we gehoord. Als de rebben dansen alle chassidim, dansen alle chassidim. Er was sinds dat we in Westerbork zijn aangekomen nog geen transport geweest. Maar het idee dat het kan gebeuren en dat jij erbij kan gaan horen, was bijna ondraaglijk. En toen? Engers, Leonard. Ja. Franco, Manfred. Frank, Arthur. In de nacht van 2 op 3 september. Frank, Margot. Ja. Frank, Otto. Ja. Frank Hollander, Edith. Ja. Frank, Annelies. Sarah. We stonden op de lijst. We moesten naar het oosten. Wij, de Van Pels en Pfeffer.
Papa is de enige die het lukte om de moed erin te houden. Hij bleef maar herhalen dat als we elkaar kwijt zouden raken, dat we dan bij oma Frank in Zwitserland zouden afspreken. En dat de Russen al in Polen waren. Ik heb het zo gehoopt. Ik heb het zo hard gehoopt. Met mijn hele hart.